In maart verliezen hier iepen het bedrijf Sint-Warren op industrieterrein De Hemrik in Ljouwert. In de toen nog lege hal zouden nieuwe technieken ontwikkelen worden. Technieken die het voor de concurrentie geheim blijven massen. Er worden hier in de toekomst zaken ontwikkeld en geproduceerd die niet voor iedereen bestemd zijn. Daar heerst een stukje geheimhouding op. Er komen natuurlijk patenten, octrooien en dergelijke aan te pas. En daarom doen we dat nu in de lege hal. Als dadelijk het feest voorbij is, de kick-off, dan gaat iedereen eruit, dan gaan de deuren op slot en dan gaan we beginnen. De provincie en de gemeente Ljouwert wienen bot wies maar de komst van Novo Electric. Vooral ik komt het bedrijf grote groeiplannen hier. Er zullen in totaal 50 man aan het werk kennen. Maar nou, nog geen jaar later in de hal op een nij leeg. De directeur van het bedrijf wil net voor de camera reageren. Maar hij vertelde wel dat de locatie hier in Ljouwert net langer in het bedrijfsplan past. En dat betekent dat goed zien mensen haar een baan verliezen, maar ook dat Ljouwert een wichtige kans misrint om een grote speler te worden in de vraag van de elektrische auto's. Dit bedrijf hier oren bedrijven naar Ljouwert helimatten. De gemeente wil nog net voor de camera reageren op het nijs, soms ze nog druk in Olis binnen, maar de directie van het bedrijf. De hoop is dat een pad van de activiteiten in Ljouwert blijven kunnen. Er is in het verliezen goed €350.000 terug de gemeente stutsen in het gebouw van Novo Electric en ik vanuit de provincie de goed ton subsidie. Dat het bedrijf dan zo gauw weer voortgaat, roept vragen op. Ik denk dat als je een bedrijfsplan maakt en waar ik de oorheid goed naar schoen het van past dit dan ik binnen dat concept wat er deel zetten is, ja, dan is het wel heel snel natuurlijk. Dan denk ik van ja, of ze de markt verkeerd inschatten of toch wat optimistisch weest. En dat is juist wel vaker natuurlijk. Er is ook een bepaald idealisme bij sommige oorheden om worstmers te stiepjen. Nou, dan ken ik wel eens wat blind worden voor sommige dingen. De VVD wil bij de gemeenteraadsvergadering vragen stellen aan Novo Electric. Nevens de directie van het bedrijf betjut het voor het heljen van de ontwikkelingstak net dat het bedrijf voortgaat uit Ljouwert. Ze blijven actief en door oorlogweken komen ze met nieuwe plannen.